Automatisch antwoorden instellen bij afwezigheid, indien u bijvoorbeeld op vakantie gaat. Klik op bestand en vervolgens op automatisch antwoorden. U kunt nu de instellingen doen. U kiest bijvoorbeeld de datum wanneer u weggaat en het tijdstip. En u kiest de datum en het tijdstip wanneer u weer terug bent. Vervolgens maakt u eerst de e-mail voor binnen de organisatie. U kunt dan ook bijvoorbeeld een regel toevoegen. Stel de e-mail is urgent, dan wordt deze toch bijvoorbeeld doorgestuurd naar uw manager of directe collega. Vervolgens stelt u de e-mail in buiten uw organisatie. Dat kan dus een andere e-mail zijn met een andere tekst. Zo kunt u 2 verschillende instellingen doen voor e-mails binnen en buiten uw organisatie.